Nou, goeie. Nee. Hoi. Wat ben je aan het doen? Nou ja, het wapen moet er weer op. En de tekst. Ik ben van Omroep Friesland. Ja. Hier. Ja, wij tegen jouw schildering. Het is Ja, het waar is net ideaal. Maar goed. net... Het moet even. Ja, het moet even, ja. Maar is dit jouw specialiteit wat? Ja, een beetje wel, ja. Ik ken heel droog hier in het warm, maar ik doe dit soort werk wel meer, ja. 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 Dit komt nog wel correct, of net? Nou ja, met er wel een beetje blikje vanzelf. Ja. Ja. Maar wie het al zo lang stiet het er al op? Dat zit het helemaal op mijn stuk. Dus ik heb het oude hellen en dat moest er weer op om het samen te zitten. Oh ja, oké. Ja. Maar dat kind nog wel qua Rijn. Nou ja, ik hoop dat er nog een paar oren droeg is tussen de buiten droog. Het speelde met er zo wat oud. Zonde. Dus ja, maar goed, dan doen we het op nee. Maar ja. De andere kant dat hier al krijg tussen de buiten droog in. Dat slagen we om. Maar Oh ja. je krijgt die bui ook mooi maken, denk ik. Ja, zeker. Maar en toch joh, dit gewoon niet te hollen? Nee, dit is. Je zit nog een heel oud schildje in het café en daar staan die beide wapens ook op. Dit is een heel oud lookje, daar komt ze ook. Ja. Dit klapt het wapenkundig net helemaal, want dit mag net goud wezen, dat moet reed wezen, maar het is. Oh ja? Ja. Maar daar heb je ook nog wel doelen hoor. Hè? Nou, ik heb me er wel eens wat in verdiepen, ja. Ja. Een beetje. Dit lookje, dat is door mijn oerpaken hierheen gebracht. Maar die zien hard in het café. En ja? het komt uit een oorcafé waar, hier in Terhennen. En daar laat op een brandbeeld. Dus Oh. doen we ze hier aan het verbouwen. En toen is het lookje hier te laten komen. Ja. Ja. Dus er zit ik nog Er binnen. zit een heel verhaal bij. Ja. Ja, ja zeker. Dat muziekschilderbureau was ik van 1880, dus dat is ook al heel oud. Ja, Ja. ja, zeker. Ja. En wat is er zo mooi aan? Ja, nou ja, dit soort dingen, hè. Wat, ja, een beetje, ik wil praktisch skippen en ja, skippen restaureren en ja, wat mooier werk wordt, zeg maar. Ja, divers en Ja, precies, ja. variatie. net Ja. de standaard. Ik heb hier ook alles hout en die in de gong en marmeren en die en ja, nou ja, dat doe ik wel op Ja. je plakken, ja. Ja, Ja. ja. Oh, bijzonder. Ja. Nou, leuk. Ja, ik zou wel los, want Ja. hoor dan is daar in november. Nou? En kom je hier hoor, ik nog wel eens even van drankje? Ja, ja, absoluut wel, ja. Ze zeker. kennen jou hier wel. Ja, nou net heel vaak, maar Oh. ik mag je wel graag, ja zeker, ja. Vergaderen hier wel. En, het Warpscafé, hè. Ja. Ja. Je moet je winter dan weer een broden, ja. Ja. Maar en dit krijg je Joet wel hoor dan? Ging wel vooruit, als het waar een beetje mooi zit. En jij wil het me wat je wil, bij wijze van spreken. Nou, succes dan nog even. Dank je wel.